Hoi, gefeliciteerd met deze geweldige wijn die jij in je hand hebt. De Côte du Rhône van Brunel de Lagardine. En deze wijn wordt gemaakt van 3 verschillende druiven. Grenache, Syrah en Mourvèdre. En dat wordt ook wel de GSM-combinatie genoemd die heel veel in de Zuid-Rhône gebruikt wordt. Het is een Côte du Rhône en dat wil zeggen dat er tussen die verschillende druiven in zitten. Maar er kunnen nog veel andere druiven zitten, maar in deze zitten dus deze 3. En hij komt vooral uit het zuidelijke Rhônegebied. In de Noord-Rhône, weten jullie misschien wel, heb je vooral wijnen van de Syrah-druif. En in de Zuid-Rhône, daar heb je vooral wijnen die een blend zijn en waarvan dan het meeste Grenache is. Deze druiven worden geoogst uit verschillende wijngaarden. En die worden dan bij elkaar gedaan. En dan laten ze heel erg lang de schillen erbij zitten. En daarom krijgt deze wijn, ik ga hem even laten zien, een hele mooie, donker, bijna paarse kleur. Grenache is een druif waar je meestal wel een beetje doorheen kijkt. Syrah bijna niet. Die heeft echt wat paarse. En Mourvèdre is ook een vrij donkere druif. En in combinatie krijg je dan deze fantastische wijn. Hij is gemaakt op staal, dus er zullen geen houttonen erin tegenkomen. Dan kom je dat in de Rhône toch niet zo vaak tegen, want als er al hout gebruikt wordt, wordt er heel groot hout gebruikt. En dat is dus bij deze niet zo. Deze heeft helemaal geen hout gezien. Nou, zoals ik al zei, uit het zuiden van de Rhône. Verschillende wijngaarden. Mooie robijnkleur met een paarsige gloed. En dan aroma's echt van het rode fruit. Van kersen, van frambozen. Ook al wat van aardbeidjes. Echt heel mooi volle geur. En in de smaak is die dan ook heel fruitig. Ook vol en krachtig. Soepele tannines. Wat het ook een hele mooie wijn maakt voor een heleboel mensen. Dus het is een hele wijn die bij een hoop mensen in de smaak valt. En nu heb jij hem en je kan er helemaal van gaan genieten. Wil je nou weten wat je erbij kan eten? Nou, best veel. Je kan er bijvoorbeeld lekker barbecue vlees bij eten. Geroosterd of ook wel ook zelfs gegrilde groenten. Als je niet van vlees houdt, past er ook heel erg goed bij. Of lekker een romige brie. Kan er allemaal bij. Ik zou zeggen, ga ervan genieten. Van deze mooie Côte du Rhône. En maak er een feestje van. Proost!